Een hele goede dag iedereen, van harte welkom op mijn YouTube kanaal en tof dat je deze nieuwe video hebt aangeklikt van Hogwarts Legacy. Wat een fijne filmische muziek op de achtergrond, past perfect bij de intro. We staan vandaag in de library en we starten deze aflevering 30, een mijlpaal aflevering, voor een kast van een Daedalian Key. Dat was de allerlaatste key die ik nog moest, ik heb een beetje rondgekeken overal en wat bleek... Specifiek die key miste ik. We hebben ze dus nu alle 16 en de quest geeft aan Return to my house chest. We gaan daar een unieke Ravenclaw jas, ding, cloak, noem het hoe je het noemen wil, vrij spelen. Lijkt me cool om te doen aan het begin van deze aflevering en daarna gaan we snel verder met de questlines van Poppy en Sebastian. Ik hoop dat jullie er zin in hebben. De support show, die like droppen. Niet vergeten te abonneren mocht je nieuw zijn. Zet je belletje aan, zodat je sowieso niets mist van de afleveringen en of uploads. En wil je mijn kanaal extra supporten? Word dan snel een kanaallid. Jij krijgt unieke voordelen, een badge bij je naam en je steunt me oprecht enorm. Nou jongens, daar zijn we. We hebben ook bijna genoeg demiguise statues. De Ravenclaw Common Room is natuurlijk een kamer waar je ook oprecht alleen kan komen als Ravenclaw. Revelio. En ik hoor hier toch wel steeds pingeltjes en allemaal dingen. Dus misschien moeten we in deze aflevering niet alleen ons nieuwe pakje vrijspelen, maar toch ook even alles hier oplossen. Want we horen al die pingeltjes. Ik heb hier volgens mij nog helemaal lang niet alles gezien. Dus ja, om dat nou in aflevering 30 pas te gaan ontdekken is eigenlijk al een schande. Maar goed, laten we de house chest vullen met die tokens en kijken wat eruit komt. That's it. I'm making good progress with those tokens. Het is ook 1 voor 1, zie ik. This Daedalian Keys challenge is coming along nicely. Ja, de Daedalian Key Challenge. En ik ben gek genoeg de eerste die blijkbaar naar deze dingen heeft gezocht, want geen enkel andere Ravenclaw wil het outfitje hebben. That's it. I'm making good progress with those tokens. Laatste. Here we go, the last house token. Time to see what's inside. Well, look at that. Thanks goes to the former headmistress, Eupraxia Mole. Speak with Nelly. Ik ben benieuwd of we ook nog wat van haar gaan krijgen, aangezien zij ons de quest heeft gegeven, maar wij het nu hebben opgelost. Dit is wat ik droeg en ik vond het eigenlijk al heel nice, hè, met het Ravenclaw logo op mijn rug. Het logo dat je ook echt goed ziet als hij natuurlijk zijn capuchon op heeft. En dit is hoe het er dan uitziet. Ik word een soort opper Ravenclaw of zo. Helemaal met goud. Het ziet er super nice uit. En dit is met de normale lichtval. Sick hoor. Nou is het outfit daaronder bijna gewoon underdressed, hè? Ongelooflijk. Oké, hoe komen we nog een kamer hoger? I've always said that travel broadens the mind. Oh joh, kunnen we die wenteltrap nemen nog? Oké. Zo, het outfit ziet er wel oprecht mooi uit, man. Aloha Mora. Het ziet er oprecht heel mooi uit. Hier heb ik voor mij verder alles wel opgepakt. Het is of deze wenteltrap helemaal omhoog. Zo, daar word je ook duizelig van, joh. Aloha Mora.
En dan komen we helemaal hierboven uit, op het dakkie. Ja, de Ravenclaw Room, die kan je op de een of andere manier... Hé, wat hoor ik? Het klonk als een golden snitch. Maar op de een of andere manier kan je dit dak bereiken, ook gewoon met je bezem. Dus je zou als andere house zijnde, zeg maar, stel je met de Slytherin of een andere house, dan zou je hier binnen kunnen komen via het dak. Revelio. Hoezo heb ik de Ravenclaw doorknokker nu pas als field guide opgepakt? Nu is het pingeltje ook weg. Dit was het dus blijkbaar. Ja, mijn pakje past nu wel heel mooi bij dit plafond. Jongens, laten we een fast travel gaan doen naar Nelly om de quest in te leveren en kijken wat zij vindt van het feit dat we het hebben opgepakt. Nou, daar is ze. Na zoveel uur playing time. Ik denk dat we rond de 40 uur playing time zitten. En nu kunnen we dan de quest eindelijk inleveren. What you did in Cross Wands was fantastic. Hello, Nelly. Actually, I found all of the keys and opened my house chest. Oh, wonderful. What did you find? I found a rather interesting costume. Brilliant. Well, thank you for solving that mystery for me. I always wondered what those keys would lead to. Nou, dit outfit. Het waait ook lekker in de wind, joh. Die afwerking met goud is ook nice. En het past heel erg bij ja, de typische Ravenclaw. Het volgende dat we gaan doen heeft alles te maken met Poppy en haar Magical Beasts. We waren natuurlijk een tijdje geleden gesproken alweer over dat drakenei. Vorige aflevering ook Sebastian geholpen. Dus het wordt eventjes tijd om naar haar toe te gaan. En met haar te lullen over onze questline. Safe. There you are. You were in such a state when you left. The poachers got to my gran. Someone recognized me in Hauntel Hall and they got to her. What do you mean? Is she alright? She's fine, thank goodness. But they were at her house, our house. They assumed I'd sent the egg there. She said they took the whole place apart looking for it, screaming that we'd cost them everything. Ja, dat doen hun toch? If your gran's alright and they didn't get the egg, then perhaps we're fine. I should have known. I underestimated the poachers. And now another creature's in danger. What do you mean? The poachers refused to leave empty-handed, so they took valuable journals that Gran had discovered when she was researching rare creatures. One of them contained theories about a secret hiding place of the Snidget, long thought to be extinct. De Snidget? Dat is toch het beest... Die werd gebruikt in Zwerkbal voordat ze met een snitch gingen spelen, een gouden snitch. Exactly what kind of creature is a Snidget? It's a small bird with golden feathers. It's incredible. It has rotational wings that allow it to dart quickly in any direction. In fact, the golden snitch in Quidditch is based on the Snidget, which barbarically was actually used in the sport hundreds of years ago. Where exactly are these Snidgets allegedly hidden? Gran says the journals were a bit cryptic, which is good. Perhaps the poachers won't be clever enough to find the birds. From what she recalls, the journals only noted that the key to finding them lay in the moonlight. Gran thinks it can be narrowed down to a handful of locations. I take it you aren't going to let the poachers anywhere near the Snidgets. Gran wants me to stay out of it, but I know she's devastated that poachers might go after the Snidgets, if they still exist. We had the element of surprise on our side when we saved that dragon, but the poachers will be watching for us now. We need allies. Others who hate the poachers enough to help us, who value creatures as much Merlin's beard! You're a genius! The centaurs! They'd want the Snidgets protected at all costs. Ja, dat is best wel een goeie. Sounds as if we need to go and talk to the centaurs. We'll need to be careful in how we approach them. Tensions with them are high. Still, I think they may be our only hope.
Let me think on it. I'll let you know as soon as I have a plan. Nou, ga jij maar lekker over dat plan nadenken. Hoe we centaurs gaan benaderen. Voor de volgende questline in de Poacher's Story. Loopt even vol tegen me aan. Wat ik wel vervelend vind is dat ik bij sommige Magical Beasts gewoon niet weet waar ze zijn. Er zit nog een soort grabhorn in, wat een heel groot magisch wezen is ook. Maar ook een phoenix zit er ook nog in, want er bestaan namelijk phoenix hair als magical material. Dus daar kan je ook wel degelijk mee upgraden en zo. Dus oei, als we ooit een phoenix moeten vangen, dat lijkt me wel helemaal cool. Na een hele lange tijd heeft ook Amit eindelijk weer eens contact met ons opgenomen. Amit is onze Ravenclaw buddy. Dus eigenlijk heeft elk huis een eigen belangrijke karakter in het spel. Zo hebben we Amit bij Ravenclaw en Sebastian bij Slytherin. En zo zijn er nog wat characters. Volgens mij is Hufflepuff is dat meisje wie we net spraken. Poppy. En zo heeft iedereen eigenlijk een eigen karakter. Alleen we spreken Amit echt weinig. Het is niet echt een hele boeiende karakter. Maar vandaag dus eindelijk wel. Hij is iemand die de taal van de goblins spreekt. En dat kan heel erg goed helpen met deze volgende quest. Hello there. Wow, er vlogen allemaal mensen langs zo. Kijk, op bezems. Wee, wee. Hello, Amit. Do I recall you saying that you speak gobbledygook? I did. I mean, I do. Speak it. Is this to do with the goblin I saw you with in Hogsmeade? It is. His name is Lodgok. We could use your help with something. He's waiting for me near a goblin mine. Would you be willing to help? Of course. How exciting. I mean, well, might this be dangerous? I think he simply wants to show me something that involves gobbledygook. If it helps, he's a friend of Sirona's. Good to hear. Good to hear. If Sirona trusts him, then I feel much better. Wow, hij was ook meteen al in paniek, hè? Have you ever spoken directly to a goblin? Unbelievably, no. I'm so looking forward to it. Actually conversing in gobbledygook with a native speaker. Cannot wait to confirm subtle bits of pronunciation and tone that may have eluded me. Being self-taught and all. Deze guy. Gobbledygook. Lodgok is waiting. Should we go? Of course. I just want to check the pronunciation of a couple of key terms first. So I will meet you there. Is goed man, Amit. Eigenlijk wil je gewoon weer verder met die sterren kijken. Nou, ik hou zelf ook heel erg van sterren kijken. Alleen hebben we het niet over het heelal. Iets anders dat me opviel is, Amit heeft een heel simpel pakje aan. Iedereen heeft een heel simpel pakje aan in dit spel. Allemaal saai, standaard Slytherin, Ravenclaw, Hufflepuff, Gryffindor, noem het maar. Maar ik heb nu een zwart outfit onder deze epische jas zitten. Maar wat nou als ik gewoon de mooiste Ravenclaw onderkleding aantrek? Dat ik even gewoon fully Ravenclaw ga. Nou goed, dat ga ik in ieder geval even aanpassen. En dan zie ik jullie zo meteen bij de mine entrance als we Lodgok gaan ontmoeten samen met Amit. Dan gaan we gobbledygook spreken. Gobbledygook, Hollywood's Blitten. Not sure how I'd fare in a little place like this. Alright gamers. Daar zijn we dan. Fast traveltje naar het dichtstbijzijnde dorpje. En dit is een plekje waar we natuurlijk al eens eerder geweest zijn. Maar dan meteen in de buurt zag ik hier iets interessants. Revelio. These rocks have seen better days. Een Ancient Magic upgrade. Incendio. Dus dat is perfect. Depulso. Zo. Accio. Wingardium Leviosa. Waar moet dit heen? Hierheen? Yes. Leviosa.
Oké, gelukkig is hier gewoon een laddetje. Revelio. Daarboven is nog zo'n ancient magic punt. Huh? Accio. Wingardium Leviosa. Weet je wat mij opvalt? Wat ik heel hard nodig heb? Een goede sjaal. Ik loop al heel lang met een paarse sjaal en ik vind maar steeds niks beters. Revelio. Shame I didn't have an audience for that one. Kijk, in een paar minuutjes heb je dit gedaan en heb je toch een extra upgradeje. De challenge is ook meteen completed, dus dat is perfect. Here's one of those tables Professor Shah mentioned. Het is wel toevallig dat we richting Amit gaan en meteen dit vinden. De Capricorners. 1 van 5 zit ik nu, oké. We kunnen wel meteen die andere challenge completen. Die zat op 69. En nu is hij wat verder. Dit hebben we gedaan. En hier zijn we nu mee bezig. En die broom spots moeten we nog eentje van vinden. Oh, dat zijn balloons trouwens. Oh, here's a pleasant surprise. Wat was dat? Nou, dit werkt altijd zo soepel niet. Je moet erop springen. En de springmechanics zijn op zich best nice. Maar soms ook helemaal niet. De aanloopje nemen, dit is best wel een lange sprong. Hoppa. Not so tricky after all, Merlin. Nou, dat zag er best soepel uit als er nou nog ergens een ballonnenset in de buurt is of zo. Kijk, hier is een ballonnenset. Perfect, ik moest namelijk nog 1 ballonnenset pakken en dan had ik het gehaald. Perfecto. Nou, Amit is helemaal daar. Precies op het puntje staat hij ook. Oh, dat is trouwens Lodgok. Maar komt Amit hier helemaal in zijn eentje heen dan? Revelio. Ik denk het wel, ja. Helemaal in het donker staan. Is hij nou midden in het kamp een Merlin Trial? Lumos. Laat me raden, we moeten ergens een bal naar beneden droppen, Jup. Cabolso. Lumos.
This could prove dangerous if I'm not careful. Ja, rol maar door, rol maar door. Nou, dat redt hij sowieso niet. Yes! These Merlin trials won't get the best of me. Het zijn er wel echt ongelooflijk veel hoor aan Merlin trials. Dat is echt niet normaal. Want ik vind ze leuk om te doen. Zo nu en dan een puzzeltje tussendoor, hè, om ook gewoon een beetje de pace aan te passen. Maar het zijn er wel echt heel veel. Pakka Lodgok. A friend who speaks gobbledygook is meeting us. Before he arrives, perhaps you could tell me why we're here? Of course. Unfortunately, presenting Ranrock with the helmet of Urtkot did not have the effect I'd hoped. Because he knew the details surrounding its plunder, he presumed I'd had help from a witch or wizard in retrieving it. You said this would repair the chasm between the two of you. How did you not expect him to react this way? I'm afraid we do not have the luxury of rational expectation when it comes to Ranrock. Damn Bragbor and his blasted journals. Bragbor? An ancestor of Ranrock's, renowned metalworker. If we are to work together, I suppose I must tell you more. Not long ago, Ranrock sent me to collect a recently unearthed set of Bragbor's journals. They described repositories that Bragbor had been commissioned to build for a group of witches and wizards. What do you mean, repositories? Large, magically fortified receptacles crafted from goblin metal. Ranrock recruited others to help me locate the repositories. We were to search anywhere that was connected to 5 names mentioned in the journals. Rackham, Fitzgerald, Bakar, Morganach, and Rookwood. Rookwood Castle. That is where we began our search. Why does Ranrock care so much about these repositories? He cares about what they contain. For centuries, wizards have refused to share their magical knowledge with goblins. Your kind will not even let us carry wands. Thus, many goblins, myself included, have spent our lives mistrusting wizard kind. Ranrock was convinced that the repositories contained a magical power that wizards wanted to keep for themselves. He is determined to take it for goblin kind. But Here comes my friend Amit. Probably best to continue our conversation later. Greetings, Lodgok. It is an honor, sir. You speak gobbledygook. Oh, Bacalio. Enough. Please do not tell me that was meant to be gobbledygook. Yes. Perhaps my pronunciation was a bit off. I imagine certain dialects differ. Pronunciation is not the issue. I barely recognize that as language. I trust you can read gobbledygook better than you can speak it? I can, Sir Lodgok. Just Lodgok. Thankfully, we only need someone who can decipher written plans, since I cannot join you in the mine. What written plans? And why can't you come with us? We need some idea of what Ranrock knows or is plotting. I suspect a careless loyalist may have left plans behind. And I'm unable to join you because I cannot risk anyone reporting my presence to Ranrock. All you need to do is not be seen. Either by the eye above the enchanted door or a loitering loyalist. What the fuck, we moeten het compleet stel doen. Amit and I can do this. I will await your return. I shall see you soon. Revelio. Gobbledygook. Nou, hij was dus heel erg goed in gobbledygook. Bakte er echt geen reet van. Lumos. Nou, we gaan naar binnen en het ziet er vet uit. Looking at us. Oh, the door is looking at us. What the fuck? It's so weird. Hetzelfde als die chests. Right.
don't wish to be seen, do we? Books so rarely prepare one for reality. A real goblin mine. It's even grander than I had expected. Stylish wel. Het lijkt een beetje op die Dwemer-stijl van de Elder Scrolls. I cannot believe I met a goblin. Let's just learn what we can and get out. Look at this lift. Impressive workmanship for so simple a device. Impressive workmanship aside, it's the only way forward. Je hebt dwarfs in de Elder Scrolls, maar je hebt ook Dwemer. En ja, stylish. Een soort steampunk-achtige stijl. Moeten we die pakken? Revelio. I still can't believe we're inside a real goblin mine. Revelio. Zo, het ziet er wel cool uit, man. Doet me ook een beetje denken aan Horizon Forbidden West dit. I've read about mines like this, but seeing one is something else altogether. Kijk hoe mooi het eruit ziet met die watertjes ook en zo. Oh no, gobbledygook. Yes, of course. We need to be careful. As I'm sure you know, not all goblins are as friendly as Lodgok, to say the least. Oi! Pass that fire whiskey over here. Frank, not quiet it. Redrock cannot know it was a human Almost. Yes. I won't rest. That was a little more than I'm used to. I'll get us through here safely, Amit. You have my word. Helemaal. Wow, we mochten toch niet gezien worden? Of Accio. hebben we dat nu al aan de kant geschoven? We're being watched. By a door. Revelio. We won't get through as long as we can be seen by that eye. Accio. Ik heb het idee dat hier helemaal wat is. Accio. Hé, kijk. Dit konden we dus oppakken. Kijk, ik moet wel ietsje beter rondkijken, man. Accio. We mochten helemaal niet gezien worden, maar... Revelio. Achter is ook iets. Er is zelfs een legendary chest. Wow, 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 wacht. Accio. En dan? Revelio. Fuck, dat had ik helemaal niet door, joh. Depulso.
Een legendary chest. Man, man, I man. feel like a character from one of the adventure books I read during the summer holidays. Let's take a look around, Amit. See if we can find any plans. Dit is kut, want ik moet dit hebben. Kijk, bij gear. Dit is het enige wat ik niet heb. Neckwear. Dus dat moet ik waarschijnlijk gewoon kopen om mezelf te upgraden. Bound to be plans around here somewhere. A schematic. They're building something. I can't quite make it out. Curious. There must be more notes around here. What could they be building? Het is zo fucking grappig. Het is alsof ik zo'n Bollywood film mee heb. Rennen nu gewoon. I'm quite good at sneaking about. You'll see. Someone. Zo, die That's double the kill was last erg loyalist. nice. Unfortunately, I'd imagine most goblins to be brilliant and kind. Oh, eerst even die searchen. Fascinating to see gobbledygook written in a goblin hand. The flourishes are extraordinary. Let me know if you see any more plans or schematics. We can't return to Lodgok empty-headed. Revelio. Even kijken. Search for evidence. Hier is nog meer evidence. If I'm translating this correctly, and I think that I am, they're building something rather large. But what? I will get to the bottom of what they've been Ik denk building dat ze down een here. raceauto creëren, denk ik. Let's get this. Hoi. You are postponing. Cover up wise coming back this way. Why don't you come up here and fight me? Incendio. Oh, this really is too much. Stay close. I've handled much worse. Another boiler. This place is more complex than I had expected. Incendio. Die gozer vindt het nu al te veel. Revelio. Dat wordt nog wat. Accio. Revelio. This is too much. Hello, I can't handle this fucking shit, man. Hello? What the Another fuck? schematic. What are they going to build? This mine is too small for whatever it is. Ze gaan een raceauto Opel creëren. Een getunede Ford Focus gaan ze maken, denk ik. Een extreem grote. Schaal 1/2. Revelio. Hello, my friend. You know, she gobbledygook. Capolso. Revelio. Gobbledygook. Oh, dit is gewoon puur collection. Is wel goed hoor om op te pakken trouwens, want die collection moet ik verzamelen voor trofeeën en shit. Maar het heeft verder niks met de main objectives te maken ofzo. Daarachter hebben we ook nog iets gedaan. Ah, kijk. Dit was het, hè?
Dan kunnen we hierheen rennen. Kijk. Bombarda. Revelio. Zo. Snare. Nasty stuff. Bombarda. Not an entanglement we need right now. Revelio. Oh, lekker veel moonstone. Lekker man. Bombarda. Ik moet eigenlijk deze nieuwe Unforgivable Curse eventjes uittesten. Die heb ik nog helemaal niet geprobeerd. Teach you nothing about jewelry. Bombarda. Depulsor. One less human to worry about. Volgens mij heb ik per ongeluk meerdere Crucio ingesteld. Bombarda. Defender. I won't rest. How many of them are there? That should be the last of them, I'll meet. Ja, ik heb 2 keer Crucio ingesteld. Oepsie! Dit moet het zijn. Revelio. Hollywood's bleeding and fascinating. My name is Amit. I know gobbledygook. I can read gobbledygook every day. Ik moet nog ergens een vuurtje aanzetten. Waar kan ik een vuurtje aanzetten? Oh, daarachter misschien. Clever. Ja, maar ik kan die niet trekken als het vuurtje niet aanstaat. En dan is hier het vuurtje. Incendio. Accio. Revelio. Hey. Dit nou een extra secret? Waar gaat dit nou weer heen? Don't think I've found all the plans. I'd best keep looking. Oh. Arresto momentum. Kut. Dit is de uitgang. Whoopsie. Wow. Gobbledygook magic. Revelio. Ik snap er ook helemaal geen reet van, want daar op laag niveau zijn nog chests. Ben ik daar gewoon voorbij gerend of kijk ik niet goed? Ik kijk niet goed. Dit zijn de belangrijkste plans. En die skipte ik. Ik ben sukkel. This is not good. They're building enormous drills, bigger than this mine could contain. Let's get out of here and tell Lodgok what we found. I need a moment to catch my breath. This was more than I bargained for. Dit zijn mijn dagelijkse avonturen, bro. Now that we know what they're up to, we can get out of here.
We're almost out of here, Amit. Look, the lift. A welcome sight indeed. Revelio. Incendio. Chill, we kunnen die fakkel nog aanzetten. Aloha Mora. We kunnen die nog openen. Revelio. Chest. Nope. Gear slots are full. Waarom geloof ik daar helemaal niks van? ...36 van 36, het is echt zo. We hebben gewoon zoveel bullshit opgepakt. Nou, dat wordt zometeen heel veel verkopen in mijn eigen winkeltje, want daar krijgen we er het meeste geld voor. Gear slots are full. Ik had zoveel van die random groene troep opgepakt. Ja, natuurlijk raak je gear slots een keertje vol. Amit, echt jongen, hij was zo enthousiast in het begin en daarna dacht ik, yo, what the fuck is dit? Can we please talk about what just happened? That wasn't so bad, was it? It was. It really was. I'm afraid I've had enough adventure for one day. For a lifetime, perhaps. Thank you, Amit. I couldn't have done it without you. Now, if you don't mind, I'd like to have a word with Lodgok. Understood? I'll leave you to it. Your goblin secrets are safe with me, but I get to write the book about this escapade someday. Without further ado, it's you. Nou, en nu mag je weer naar huis lopen. Gezellig, hè? Hij heeft echt een topdag gehad, die jongen. Confringo! They're building enormous drills. We found their plans. Ranrock must be searching for the repositories. I fear you are correct. Other than Rookwood Castle, however, I do not know where else he plans to search. I've been wondering about something else you said before we entered the mine. Yes? If you share Ranrock's views, then why are you helping me? I expected Rookwood Castle to be deserted when I arrived to begin my search. So was surprised to find a witch there who had set up a sort of improvised research site. She was studying something so intently that she almost didn't notice me. When she looked up, I thought she would react with fear or disdain. But instead she did something that I will never forget. Without a moment's hesitation, she smiled and asked me to sit with her. She told me that she was a researcher and showed me a small, oddly shaped container with a strange symbol on it. She was certain it was made of goblin metal, but was unable to open it. She wanted to work together. Miriam. Yes. But how did you... Professor Fig's wife. He told me of her research, and I know of the container. Ah. The reverence with which she talked of goblins and their intelligence and skill, it caught me entirely off guard. I'd never been treated with such respect by a witch or wizard. So, to my surprise, I let her study the container if she would allow me to search the castle on my own. We parted ways, with her promising to share what she'd learned. More of Ranrock's recruits arrived, and we began to dig,
eventually locating the first repository. Ranrock was thrilled with our discovery, but furious when I told him about Miriam. Berated me for trusting a witch when I heard she had been killed. You think Ranrock murdered her? I don't want to believe it, but I don't know. After that, something shifted in me. I had seen how the power from the repositories was transforming Ranrock, transforming all of them. I could no longer remain a part of it. Thank you, Lodgok, for telling me this. I tell you all of this so that you understand what is at stake. Ranrock never found all of Bragbor's journals, but the ones he did find suggest that Bragbor at some point built a repository far greater in size than the one beneath Rookwood Castle. What you've discovered here today worries me deeply. If Ranrock learns of the location of that repository, I fear we shall be destined for a great war. I will find out what Ranrock knows. Watch for my owl. Wat een lief oud mannetje met het gezicht van carbonkel, man. Ik Mick Loreland. Wat een engnek. Op avontuur met Amit. Wat prachtig was dit, zeg. Hij kon goblins, zei hij. Gabberdegok, hello. Dankjewel voor het kijken, dankjewel voor het liken. Thanks voor de support op de episode. Dit was aflevering 30 uit mijn hoofd. Misschien kunnen we nog wel even door in een kleine stap, hoor. Want er staan altijd verschillende quests open. In the shadow of the mine, the man behind the moons. Sebastian wil namelijk ook dat wij hem... zie je, dat is een van de volgende. Ik ga liever met Sebastian op pad dan met Amit. Jezus Christus, wat een watje is dat, zeg. We kunnen ook meteen even naar de aalpost kijken. Daar is niks van binnen, daar zijn geen uitroeptekens bij. Dus we gaan op de map naar Sebastian. En dat bevindt zich helemaal daar. Oh, my sincerest gratitude, you brave soul. Thank you for passing through. I remember you. Your generosity helped me afford this rather exotic snake syndrome. Alright, we gaan naar Sebastian. En die is hier al. Chille guy. I came as soon as I could. I'd been so preoccupied by all that happened with Ominis and the catacomb, not to mention my uncle's reaction, that I'd almost forgotten what it was that struck me about that triptych. This is the view painted on the canvas that was left on it. That's incredible. You know this area well. And while I was waiting for you, I scouted around and discovered an abandoned mine nearby, surrounded by Ranrock's loyalists. Do you think there's a connection to the triptych? I've no idea, but perhaps they're searching it, the way they did Rookwood Castle and Isidora's Manor. How do we want to handle this? We need to see what they're doing. I say we take them head on. Let's bury some enemies. Very well. And I still have that rune symbol we found on the triptych. If there is a connection, I suspect we'll see that symbol again. Lekker, man. After you. Dit is mijn mannetje, hoor. Sebastian. Wat een gangster.
Nogmaals, dank jullie wel voor het kijken. Dit was dus aflevering 30. En in de volgende episode starten we samen met Sebastian op dit punt en duiken we meteen de quest in. We gaan al die Ranrock loyalists helemaal kapot maken met unforgivable curses, andere fucking zware damage. En ben benieuwd naar deze questline. Dankjewel voor het kijken, het liken en tot de volgende.